Hoeveel weegt dat ding eigenlijk? 20 kilo. Dan valt hem. Wat kunnen we dan nog eigenlijk allemaal mee minen? Kunnen we olie mee minen? Ja. Dat gaat ook. De stenen gaan super snel in. Kijk wel. Dit gaat een leuk speelgoed worden. Weet ik nu al. Aangooien en... Oei. Ik ben te zwaar geladen. Iedereen, welkom terug bij Ark Valgeiro. Met mij Winity natuurlijk. En ik sta hier nog altijd in mijn plantenpakje. Je ziet me zeker niet staan. Natuurlijk wel, hè? Want ik ben groen en de stenen zijn grijs. Oké. Dus de vorige video heb ik natuurlijk element collector gemaakt. We gaan eens kijken, hè? Die staan. Ik had het daar. Ik heb er 4 gemaakt. Ik heb er geen bij gemaakt meer. Degene die mijn Facebookpagina een beetje hebben gevolgd, die hebben gezien gehad dat ik een screenshot had geplaatst met mijn inventories helemaal volgevuld met element dust. En kijk, want die hebben al redelijk wat schade al wat gekregen. Redelijk, dus toch niet zo heel veel natuurlijk, maar. Als we dan in gaan kijken, er zit nog niet veel in nu. Hier ook niet. Ik heb ze nog maar recent leeg gemaakt. En ja, dat is het enige wat er allemaal in zit. En in mijn gas collectors, daar zit ook wel hennig wat in. En nu dat ik hier toch sta. Want ik heb namelijk ontdekt dat die kasha's. Die eten dit ook, dus kunnen ze daar wel van overleven. Ideaal, want ik heb toch te veel van die gas, dus ja. Ga ik die gewoon in mijn gasjas gewoon steken. Ja, en ik heb ook geprobeerd om element dust te voederen, dat eten ze ook. Dus ja, van alles waar ik te veel van heb, dat steek ik gewoon in die gasjas. En die eten dat en dat levert mij natuurlijk een hoop kristal op, normaal gezien. Eens kijken. Ja, eentje dan toch. Misschien is het wel minder efficiënt dan steen. Maar ze eten het. Ik zal het een beetje bekijken als een test en we zullen wel zien hoe goed dat opbrengt. Dus dat stuks ga ik daarvan maken. Oké, hopla. Dan zijn we zeker dat dat hier ook een tijdje blijft bollen. Oké. Nu, ik heb wel degelijk wat element kunnen maken. Als de zuiver mee wilt werken. Volgens mij is er een beetje lijk, want ik krijg geen inventory open. Kijk. Nee. Krijg je geen inventory open? Oké. Okay. Zo, dat was even wat probleempjes. Blijkbaar was. Heel de Nitrado service offline en dus natuurlijk ook de servers allemaal. Maar goed, ik denk dat het terug in orde is, hopelijk. En dan kunnen we verder. Ik weet al niet meer waar ik was gebleven, maar ik was met element bezig.
En ik ben nog een beetje aan het bijmaken. Ik wilde iets doen, maar ik ben het helemaal vergeten door heel dit gedoe. Ik denk dat de server wel 10 minuten kwartier offline is geweest. Volledig onbeschikbaar. Ook de website van Nitrado was volledig offline, was gewoon niet beschikbaar. Dus ja, waar heb ik eigenlijk al mijn kristal gelaten? Ik denk dat ik dat moet hebben. Kristal. In mijn Argentavis. Ja, oké. Voilà. Dat is opgelost. Wat wil ik eigenlijk doen? Ja. Ik weet het denk ik terug. Ik heb namelijk de vorige aflevering heb ik iets laten zien. Iets wat ik heb ingestoken op mijn server. Dat eigenlijk bij Genesis hoort. Maar ja, goed. Ik heb hier wel meerdere dingen ingestoken. Zoals van Aberration en Extinction. Alle engrams zijn eigenlijk een beetje vrijgespeeld ervan. En ik heb ook van Genesis 1 engram hierin gestoken. Omdat ik dacht van ja, dit kan wel handig zijn in onze survival wereld. En je weet maar nooit. En dat is namelijk de mining drill. En in principe heb ik nu genoeg spul om dat ding te maken. Dus we gaan dat ook gewoon maken een keer. Dat duurt wel even. Bij dit gezegd zijnde zal ik ook moeten kijken dat ik black pearls terug inzamel. Want die zijn bijna allemaal op. Eens kijken. Dat zijn witte parels. Ik ga mijn Black Pearl Gasha moeten uitgooien. Ik denk dat het deze is. Want die icoontjes hierboven die komen boven de tekst. Mail, Black Pearl en Oil. Oké. Dus die gaan we uitgooien. En ik denk, we moeten die eigenlijk een beetje uit elkaar houden. Dus ik ga deze gewoon hier. En ik hoop dat dat ver genoeg is. Ik denk het wel. En dan ga ik. Ze produceren precies wel weinig kristal. Ze eten wel van die gasballen, maar misschien vinden ze het toch niet zo heel lekker. Dus ik ga. Nee, dat ga ik nog. Nee. Ik ga iets anders doen. Ik ga eerst mijn mining drill nemen. En voor ik steen ga hakken, gaan we natuurlijk die mining drill gebruiken. Hè. Dan kunnen we die ook meteen uittesten. Die werkt normaal op gasoline, daar hebben we bij. Hierin. Zo. Oh, ben benieuwd. Eens kijken, hoe ziet het eruit als je dat vast hebt? Dat is toch wel een ding, hè? Wow, precies zo'n machine gun zo. Goed. Nou, eens kijken, steen. Oeh. Oké. Okay. Lijkt me wel leuk. Gaat in ieder geval wel snel. Ja. Dan maar steen hierin steken zeker. Goed, dan ga ik een keer even mijn gamma aanzetten, dat hier wat lichter is. Vlieg ik eens even een beetje verder. Dan ga ik naar die ijzerplekjes. Eens kijken of ik daar meer van krijg dan of niet. Oei. Wat nu weer? Hopla. En het is weer vandaag. Oké.
Zo, blijkbaar had iemand de stroomstekker uitgetrokken van de router. En daarom viel het internet weg. Goed, 30 keer, goede keer, denk ik dan. En dan zullen we dan nu metaal gaan minen met onze drill. Goed, gelukkig was ik niet gaan doen in combat of zo. Dus eens kijken. Oeh, dat komt wel goed binnen. Systems offline. Wat? Systems offline? Oké. Geen idee wat dat wil zeggen. Ah nee, dat gaat toch wel een redelijk en vrij snel. Dat is wel leuk. Helemaal zwaar geladen. Het is precies toch wel een leuke tool, dat wel. Hoeveel weegt dat ding eigenlijk? 20 kilo. Dat valt dan. Wat kunnen we dan nog eigenlijk allemaal mee minen? Kunnen we olie mee minen? Dus ja. Dat gaat ook. De stenen gaat super snel in. Kijk wel. Dit gaat een leuk speelgoedje worden. Weet ik nu al. Aangooien en. Oei. Ik ben te zwaar geladen. Geen probleem, beetje steen weggooien. Weer oprapen, heel belangrijk. Oké. Kunnen we kristal minen daarmee? Dat gaan we ook testen. Dus in principe zou dat wel moeten gaan. Hè? Ja, je weet maar nooit. Aangooien. Oh, dit gaat echt razendsnel. Oh, dat is keigoed, man. Oh, Leon. Ik heb niet echt de indruk dat je er veel meer uit krijgt, maar het gaat gewoon sneller. Dus. Maar dat is ook leuk, dat is ook leuk. Het moet niet altijd meer zijn, maar het gaat sowieso zeker wel sneller. En daar ben ik al heel blij mee. Man. Oh, je kunt er ook alles in halen. Oké. Ook leuk. En thatch kun je ook mee inzamelen. Maar dat gaat wel heel snel. Je krijgt toch wel heel wat metaal ook uit steen. Oh, dat is echt cool, ding. Ja. Sowieso mijn number one tool. Nee, fout. Ja. Oké. Okay. Dan hebben we dit wel genoeg getest, denk ik. Vlieg terug naar de base. Met een zwaar geladen Argentavis. Toch wel iets leuk, hè? Zo die mining drill. Dus ja. Daar ga ik toch wel veel gebruiken, denk ik, vanaf nu. In plaats van
Dat is Tom Hoeweel iedere keer. Van hak naar hak en gewoon tadadada, tadadada, gewoon baan. Mijne, godverdomme. Oké, we zijn terug. Even zien. Ja, toch bekend 2000 metaal. Ja. Ik had toch bijna durven zeggen dat we er toch iets meer uit krijgen. Niet heel zeker, maar ik denk het wel. Het zal niet veel verschil maken, denk ik, maar misschien toch wel iets. Oké. Even alles wegsteken. Bessen, champignon. Ja. Olikandaren. Altijd zien dat we alles toe wegsteken en sorteren. Ik heb nog witte bessen blijkbaar over. Hop. En stroombollen mogen hierin. Feces. Ja, hopla. Gooi je allemaal hierin. Want dan gaan we natuurlijk allemaal grinden. En zo. En daar maken we dan vervolgens propellant van enzovoort enzovoort. Kijk eens aan. Allemaal crystals. Voilà, we hebben toch al wat black pearls. Dat is ook mooi. Dan gaan we eens zien wat we allemaal kunnen craften, hè. Ik denk dat we eerst een replicator gaan moeten maken. Dus kijken of we dat kunnen maken. De replicator. Ik heb nog niet zoveel metaal, denk ik. Oh nee, belangen niet. Belangen niet. Dus we gaan... ik ga toch eerst misschien wel eens kijken om... toch ook hier een industrial forge misschien te zetten. Ik heb niet genoeg cementing paste voor, maar wel. Let's see. Cementing paste, metal ingots. Ik moet nog heel veel ingots smelten dan, blijkbaar. Ja. Dan gaan we dat helaas wel moeten doen, natuurlijk. En ik ga dan sowieso. Heel veel ijzer gaan inzamelen met mijn nieuwe drill. Dat ga ik hier insteken. Ja, en dan zullen we wel zien hoe ver we geraken. Dan kan ik nog geen attack maken. Godverdomme. Al dat metaal inzamelen. Metal. Ja. Oké. Okay. Dit mag allemaal hierin. We doen dat aan. We doen dit aan. Zo. Ja. Kunnen we iets anders maken? Eens zien. Nee, we gaan sowieso eerst. We gaan sowieso die attack replicator moeten maken. Dat is 5000 metaal, dat is veel hoor. Maar goed, ik denk dat ik dat wel kan inzamelen. Kan ik even kijken of ik wat spullen thuis kan laten dat ik niet nodig heb. Dat heb ik niet nodig. Dat kan ook wel even hier blijven, dit ook. Die kettingzaag neem ik ook niet mee, dit neem ik ook niet mee. Genoeg benzine meepakken, zou ik zeggen. Ja. Ja, en dan kunnen we gaan minen, hè. Laten we dat eens doen. Had ik deze eigenlijk al steen gegeven? Jawel. Nee. Ah. Heel belangrijk dat we dat natuurlijk wel doen. Even iets insteken zodat ik dat kan doen.
Stone. Ik ga hier gewoon voor de zekerheid steen insteken. Waarom staat hier dat ik in mijn agentenvest nog steen heb zitten? Oké, ja, nee, we gaan die er gewoon allemaal insteken, dat is goed. En kristal heb ik er ook nog in steek, godverdomme. Steen komt natuurlijk hier in. En die kristal, die ga ik dan nog even rap wegsteken. Dat was ik even vergeten. Kristal, dat mag natuurlijk hier in. We kunnen beter met een lege vogel gaan vertrekken. Hè? Dan hebben we genoeg ijzer erin kunnen steken. Oké, nu zijn we klaar. Nu ga ik het metaal halen. Nog wel een paar minuutjes voor deze video. Ik ga een beetje stoeven met mijn nieuwe drill. En dan zit hier normaal zo wel vlot voldoende metaal hier in de buurt. Heel dit stuk naar Ginter toe is ook al metaal. Dus ik denk dat dat wel gaat lukken. Ik ben al helemaal zwaar. Oké. Okay. Oeh. Nee. Allee, joh. Ik kan er net niet aan, dat meen ik niet. Nu wel. Ah, dat is toch wel. Een steen niet laten liggen. Oké. 1200 en nog een beetje ijzer hebben we al. Dus kijken hoeveel we ermee kunnen gaan inzamelen, hè, op korte tijd. Duurt niet lang eigenlijk. Wel jammer dat je hier dat misschien niet aangooien. Snel als kijk, man. Mijn gewicht, dat is toch niet normaal? Volgende. Hoe snel je daarmee kunt minen, dat is toch niet normaal? Meer dan 2500. Oeh. Ik ben nog maar een drietal minuten weg van de base, dus. Oké, kusjes. Oh, die verliest een kristal. Die gaan we natuurlijk mee pikken. Daar ligt hij zelfs nog. Kijken wat hierin zit. Sap, parels. Is hier nou net nog in gedropt? Ja, oké, maakt niet uit. IJzer, dat is wat we moeten hebben. IJzer. Kijk eens aan. Hier is ijs. IJzer. Hopla, alles ingezameld. Verder weg, hopla. Next.
Nog een stukje eider. Hier is een eider. Hier is nog eider. China gooien. Miner. Oei, ik kan er ook besjes mee inzamelen. Er is nog ijzer, maar de vogel zit vol. Dus we gaan terug naar de base. Ja, je ziet, hij vliegt al een pak trager. Hoeveel ijzer hebben we nu al ingezameld? Een dikke, bekende 4500 metaal heb ik ingezameld. Dat is wel mooi. Oh ja, nog een stuk vijf. Ik was al bijna mijn base kwijt. Het is een stukje vliegen natuurlijk. Nu, dat zal nog niet genoeg zijn natuurlijk, want 4000 metaal is 2000 ingots. Kom ik er nog niet eens aan de helft. Dus, maar ik ga eerst een industrial forge ga ik eerst maken hier. Die ga ik hier zetten. En dan ga ik gewoon rondvliegen en ja, nog metaal zoeken. Dat zal wel lukken, hoop ik. En als ik genoeg metaal heb, dan maak ik een nieuwe video. En dan gaan we wel tech maken. Ik zorg dat we genoeg metaal hebben. Element hebben we genoeg nu. Dat hebben we met hopen. We kunnen al redelijk wat maken eigenlijk met alle elementen dat we hebben. Maar helaas hebben we natuurlijk ook metaal nodig. Als we even gaan kijken. En ziet, ik heb nu 303 element. En als ik nu even ga kijken wat er nu al in die pompen zit. Kijk. Dus het, dat ga ik daar ook uithalen. Dat is bijna 8000 dat er terug in zit. Kijk eens aan. 7800 element heb ik terug. En dan kunnen we dat gewoon dan weer gaan bijmaken ook. Maar met 303 kom ik al redelijk veel. Kan ik al heel veel mee doen. Als je kijkt, ik heb 100 element nodig voor deze tech replicator. Dus ja, die kan ik sowieso maken. En als we nog zien, wat hebben we allemaal van tech? Wat zijn de dingen die ik sowieso wil maken? Misschien een tech gas collector wil ik misschien wel maken. Well, waarom niet? Maar sowieso ook een tech generator. Kost wel 2400 metaal, dus ik heb gewoon immens veel metaal nodig. Dus ja, daar ga ik wel voor moeten kijken voor een metaal. En ja, en dan misschien wel speciale storage systems, sleeping pot. Hoi. Is zoveel. Oh ja, en dan niet heel onbelangrijk. Dat staat hier nu wel niet bij tech. Vivariums. Op level 100 pas. En ik ben. Ik kan een level bijzetten. Voilà. En ik ben level 100. En dan. Dan kan ik nu wel een vivarium maken. Kijk, en hoe doet dat? Ah, daar gaan we nu nog niet over bezig zijn. Die vivariums, die ga ik ook maken. En teleporters, heel belangrijk. Die ga ik ook maken van hier naar de andere base. Dit is eigenlijk maar bedoeld als een outpost, maar is al bijna haast een volledige functionele base. Helaas was dat ook natuurlijk wel vereist. Dat ging niet anders. Ik had dat wel nodig. Om dit een full functional base van te maken. En ik heb er toch iets moois van gemaakt, dus kijk eens aan. Dat sta je nog aan. Mag uit.
Zo, dus bij deze dan. Ja. Voilà. Kijk. Mijn, met een drill. En ja, dat is het dan voor deze video. En dan ben ik benieuwd voor de volgende video, omdat ik dan eindelijk mijn tech replicator kan maken. Na zoveel keren uitstellen, ga ik hem de volgende video zeker maken. Dat is beloofd. Ik ga er alles aan doen. Ik ga hard gaan farmen. Dat ik genoeg metaal heb. Want ja, het wordt toch wel eens tijd. Dus bij deze, trouwens, als jullie nog niet hebben gesubscribed op mijn kanaal, is het zeker nu het moment om dit te doen, na afloop van deze video. En je kunt dan rechts van onder, tijdens heel de video, kan je klikken op het icoontje om daar te subscriben. Of op het einde van de video, op het grote icoontje links van onder op het beeld, kan je ook klikken. En vergeet zeker ook niet mijn video's te liken. En als je een idee hebt of een suggestie, plaats het maar gewoon. Plaats het maar gewoon bij de commentaren. Wil je iets positiefs zeggen, dat mag natuurlijk ook. Iets negatiefs, dat is natuurlijk ook oké. Hou het alleen netjes natuurlijk. En voor al mijn fans die mijn video's bekijken, bedankt voor het kijken. Ik vind jullie super leuk. En alvast tot ziens bij de volgende keer. Dag!